we zijn al die kriesbeem aan het inzamelen en die kisten weer voetbalveldjes inleveren. En hast, per kriesbeem hast een bondje van 50 cent voor de top 1 toys en een lotje van een loterij. Nu hebben we hier een reactie op Facebook wat een echt kriesbeem had. Maar je wil leveren. Het is weer wel een beetje glad deze week, maar ik probeerde gewoon de buurt uit te gaan. Ik smiet op de kar, ik vreeg je nog wat. Zet ik het wat. En hoeveel kriesbeem heeft er nou? Santje. Ik had er 15. Zo, dat zijn heel wat lotten. En dan krijg ik nog bondjes voor 50 cent. Nee, maar ik ja, dat is een keepje. Dat wist al wat? Nee. Een skillelijk doe ik er dan zelf ook bedeeld bij en ik een paar in via een drone. Dan maar hopen dat je prijs zet. Ja. Huh? Kom, de vingers. Alsjeblieft. Dank je. Nou staan we weer aan de hoeren. Waar is de rest? Weet ik net precies. Ik denk dat ze die kriesbeem hadden. De baby's kwalen. We gingen treden aan vreten door de iersel. En we zien een poster op de dom, maar gisteren moesten we een squal en kon net e-mail lezen, dus ik net voltijd de kriesbeem in te zamelen. Of heb je hem al die ophellen? Het is wel een heel berg, 33, maar ik weet niet dat er meer komt als ik iets inzamelen ga. Dat kan het in van het jaar steeds. Ben je hem de enigste bern in Driezen? Nee, natuurlijk niet. Ik ben er al wel meer dan 100 bij. Maar waar ben je ze dan? Ik weet niet, ze zijn wel ergens, maar ik weet niet waar. Goedemorgen. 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 Wat is dit allemaal voor gewoon? Ah ja, het is al heel lang verschrikkelijk. De kamer verhoor je. Nou, je shirt wel. De man klus en de vrouw liet oproepen. En nou een hele mooie nijvliegen. Prachtig. Het is helemaal gelukkig. Helemaal blij, ja. Maar eerst heb ik net weer klussen. Nee, ben je de kleren maar? Oh, vreselijk. Ja. Nu de badkamer nog, toch? Ja. Ja, dit erg? Alles weer keel. We leven even een week op beton. Nou, dat is toch prachtig? Oh, dat lijkt er. Nou, Dat likt het toch op? ziet er mooi uit. Ja, dat dacht ik. Ja, daarom. Ik kan wel een zandje hier lezen. Oh, goeie! Ja. Dat is toch waar? Nou, inderdaad, ben je net bij te slaan, hè? Ga nou niet mommen, mijn naam. Shit, dit wat Ja, er is nog versterking bij, hè? Ja. Ja. Maar dat is goed voor het laatst, hè? Dan gaan we ermee op. Nou, ik kan draaien. Goed loopt. Oh, daar gaat het. Hoppa.
Maar ik begreep jou in de laminaatlezer of... Nee hè? Oh, dat Nee, dacht dat ik. besteed ik even uit. Ja. Ik ben hier dit even wat in de caddy riet en snel en dan even wat... Jouw wat horen zwarte riet. kwaliteit. Ik heb een orenkwaliteit. Ja. Bij mij is dit meestal wel goed. Ja. Je moet er ergens mee compenseren, toch? En ik ga een vrouw die heel handig is. Ja, alles is van mij. Ja? Het begon mij, nou, een plafond is wel. En een morgen, ach, ze heeft het laminaat, ik ben weer al bezig. Ja. En het waren... Ja, dus je En dan bent, komt goed dit aan, je bent goed aan het klussen Ja, best. ja, en dan maar we zelf als ze maar weer wat bij klussen. Om die bankrekening, maar we hebben het aan het spek natuurlijk. Hè. Het kost ook al de nodige euro's, hè. Ja, want het is nou wel wat minder op een spaarrekken. Ach, ik kan ze die heel te wel ophouden, maar ze zegt het is echt goed voor de economie, hè. Dus dat helpt wel heel even mij. Nee, ik ben goed. Voet met de Ja, brood. die is een verzamelaar. Ja, jouw Dat van vrouw? haar heid, ja, die wil altijd alles bewaren. Ja. Alles bewaren. Ik ben meer van kort termijn. Oh, daar is Ja, ze. ik weet het niet. Ja, ik ben erop. Ja, Ik jouw mag me vrouw werd melden. het druk. Ik mag me melden. Een noffelijke weekend nog. Ja, dank u wel. Ontje.